We staan hier voor een van de mooiste plekjes van Haldenbergen, vind ik zelf. Ook relatief onbekend. Er zijn heel veel mensen die hier komen en dan pas zien hoe prachtig en mooi dit gebied is. Maar het gebied hier achter mij is de kapel van Saint-Louis. En de Mariabouw die zit daar aan vast. En hier zijn we bezig om te kijken of dat we de gebouwen die nu in Oudenbosch leeg staan, of dat we die een nieuwe invulling kunnen gaan geven. Nou, vanuit deze mooie omgeving natuurlijk, die vanuit de geschiedenis al heel veel heeft met het onderwijs. De broeders van Saint-Louis, dat waren ja, echte voorvechters van goed onderwijs. En in 2017 voorzien we dat we nog 3 nieuwe onderwijscomplexen kunnen openen. Dat zullen zogenaamde brede scholen zijn. En een brede school betekent dat je daar niet alleen onderwijs in huisvest, maar ook andere voorzieningen als kinderopvang, maar ook bijvoorbeeld een logopediste en ook de ruimte biedt aan kunstprojecten. Nou, die gaan we in Oud-Gastel, Oudenbosch en in Hoeve gaan we die in 2017 openen. Dan hebben we alle basisscholen oftewel op een nieuwe of een vernieuwde manier voorzien van een nieuwe onderwijsaccommodatie. We hebben een aantal sportcomplexen hebben de afgelopen tijd al vernieuwd. En we zijn nu met nog 3 sportaccommodaties aan het kijken wat daar nodig is om ze uiteindelijk toekomstbestendig en vrijwilligersvriendelijk te maken. Want we merken natuurlijk dat we heel veel vrijwilligers hebben in Haldenbergen die hun steentje bijdragen aan het behoud van mooie sportcomplexen. Maar we horen ook signalen van de sportverenigingen dat het aantal vrijwilligers wel terugloopt. En om daarop al vooruit te denken, hebben we gezegd, nou, we moeten kijken hoe ze ook vrijwilligersvriendelijk kunnen gaan maken, die sportcomplexen. Nou, een van de zaken die mensen in ieder geval opgevallen zal zijn, is dat we een stevig overschot, financieel overschot hebben op het gebied van de zorg. Dat heeft ermee te maken dat we in het verleden bepaalde aannames hebben moeten doen met betrekking tot cijfers. En die komen nu iets anders uit dan dat wij ze gepland hadden. Dat is 1. En tevens hebben we moeten zoeken bijvoorbeeld hoe we hulp in de huishouding dat vorm zouden gaan geven. Nou, er zijn ook een aantal zaken niet goed gegaan. Daar zijn we met elkaar aan het kijken hoe dat we dat op een goede manier oplossen. En een van de zaken die we daarin gedaan hebben is dat we al onze burgers die met zorg te maken hebben een brief hebben gestuurd en aangegeven hebben van nou reageer eens naar ons terug om te kijken wat er niet goed is gegaan en hoe we dat op kunnen lossen. Dat gaan we in de toekomst nog groter doen om op die manier uiteindelijk een Haldenberg voor elkaar te krijgen waar we naar streven. En dat is dat op het gebied van de zorg niemand tussen de wal en het schip valt. Dat is een hele moeilijke opgave om die 100% natuurlijk te halen. Maar we streven er wel naar met elkaar, want wij gaan voor een echt sociaal Haldenbergen.